Beelden van de eerste helft van dit duel. Blauw-wit in het vertrouwde rood, Aalsmeer dus in wit-zwart. De stand is 7-8 en balbezit voor Aalsmeer. Blauw-wit gehandicapt omdat keeper Jacques Joste bij het inspelen geblesseerd raakte aan zijn enkel. Hij werd vervangen door André Lucas. Balbezit hier voor Blauw-wit via Klaus Veerman. Die begaat het eerste foutje door heel simpel naast te schieten. Dan Kees Boomhouwer. 32 jaar inmiddels, al 3 jaar gestopt en toch door trainer Jan Alma teruggehaald. Dit is André Lucas. Stand dus 7-9. Klaus Veerman. Nu wel trefzeker. Het verschil wordt 1 punt. Klaus Veerman gehaald van naast de buur VNL. Werd goed gedekt. En opnieuw hier een laag schot van Patrick Kersten. Een van de spelers van Jong Oranje. En dit is Harold Nusser. Het wordt 9-10 in het voordeel nog steeds van Aalsmeer. Dan hebben we 26 minuten gespeeld in die eerste helft. Freek Aalmoes, speler van het Nederlands team. Robert Heuser. En Robert Heuser brengt het verschil op 2 doelpunten. Het wordt 9-11. Mooie aanval. Marcel Eurlings wordt dan foutief verdedigd. En via scheidsrechter Fens krijgt Blauw-wit een strafworp. Dit is Peter Verjans. Klaus Veerman benut de strafworp. Het wordt daardoor 10-11. En dat is tevens de ruststand. Tweede helft. Stand dus nog steeds 10-11 in het voordeel van Aalsmeer. Marcel Eurlings. Klaus Veerman. En Klaus Veerman passeert met zijn 5e doelpunt de uitblinker in dit duel, keeper Ruud van der Broek. Aalsmeer dan via Patrick Kersten. Een gevallige stop van keeper André Lucas. En Blauw-wit opnieuw. Werd goed verdedigd in de defensie. Vaak ook hard verdedigd in de defensie van Aalsmeer. En een strafworp via Harold Nusser. En dan is wisselkeeper Jeffrey Groeneveld kansloos. Het wordt 12-11. Dat was de eerste keer en tevens de enige keer dat de thuisclub op voorsprong kwam. Want hier is al de gelijkmaker. Patrick Kersten, speler van Jong Oranje, brengt de stand op 12-12. Maar Blauw-wit gaf niet op. Het bleef combineren, vaak in een hoog tempo. Zoals hier. Opnieuw een goede stop van keeper Ruud van der Broek. Nog een keer. En balbezit derhalve voor de mix van Aalsmeer. De routine van Ruud van der Broek. En de youngsters zoals Hulscher en Kersten. En het is Freek Aalmoes, sinds kort weer bij Oranje, die de ploeg uit Aalsmeer op voorsprong brengt. Na pakweg 8 minuten spelen. Blauw-wit, het vocht voor wat het waard was. Maar het wist dat het een mindere keeper in doel had staan dan de ploeg uit Aalsmeer. Maar het bleef aanvallen. Hier op links. Via opnieuw Klaus Veerman. En dan is het Remco Jonge die keeper Ruud van der Broek passeert. Remco Jonge, het grote talent in Beek. Het wordt gelijk, 13-13. Maar via een zwak moment van opnieuw keeper André Lucas wordt het via Patrick Kersten 13-14. En Aalsmeer zou verder uitlopen, opnieuw via deze blunder van André Lucas. En het is opnieuw Patrick Kersten die scoort. En het verschil zou nog groter worden. Want Aalsmeer kan heerlijk aanvallen, heerlijk combineren. Brengt hier Freek Aalmoes in stelling. En het wordt door zijn schot 13-16. Dan gaat dit schot van Klaus Veerman over. Balbezit dan opnieuw voor Aalsmeer. Onder leiding van Jan Alma dus. Slordig van Boomhouwer. Een break van Paul Verjans. En een overtreding van Tim Lichthart.
Dit is Jan Alma. En de strafworp is voor Harold Nusser. En Harold Nusser brengt de stand op 14-16. Maar Aalsmeer bleef combineren. Kijk eens hoe Freek Aalmoes hier keurig wegdraait van de directe tegenstander. Het verschil wordt 3 doelpunten door dit doelpunt. Dan maken we een sprongetje. De stand is inmiddels 15-18 voor Aalsmeer. En balbezit voor de ploeg uit Beek. Via Harold Nusser. Probeert Remco Jonge te bereiken en dat lukt. Via Remco Jonge wordt het verschil teruggebracht tot 2 doelpunten. Maar nog altijd in het voordeel dus van Aalsmeer. En opnieuw die opbouw. Nu via de rechterkant, via Marcel Eurlings. Ook als een speler sinds kort in het team van bondscoach Kantelberg. Het wordt 17-18. En toen ging iedereen er in Beek nog eens goed voor zitten. André Lucas is inmiddels vervangen bij de thuisclub door Mark Boers. En balbezit dus voor Aalsmeer. Dat hier scoort via Jeroen Hulscher. Het verschil wordt weer 2. Harold Nusser dan. Harold Nusser passeert Ruud van den Broek. Het wordt 18-19. Dat is zijn 5e doelpunt. De stand is dan inmiddels 20-21. We hebben opnieuw een sprongetje gemaakt. We zijn al ongeveer 4 minuten voor tijd. Robert Heuser wordt dan aan de cirkel foutief verdedigd. En er is een strafworp voor Tony Metz. Oog in oog met Mark Boers. En dat is een karweitje wat heel snel geklaard is. Het wordt 20-22. Klaus Veerman mist vervolgens opnieuw een strafworp. Balbezit hier voor Paul Verjans. Een overtreding van een Aalsmeer-verdediger. En opnieuw een strafworp. Het is Arthur Huntjens. Oog in oog met Dieper Groenveld. En het wordt dan 21-22. Echt in de slotfase van dit hele boeiende duel. Dit is de beslissing. Het wordt 21-23 door Jeroen Hulscher. De druiven waren dus erg zuur voor blauw-wit trainer Peter Verjans. Nipt verliezen van Aalsmeer, maar vooral verliezen van doelman Ruud van den Broek. Ja, achteraf blijkt duidelijk dat Aalsmeer met Van den Broek in het doel de wedstrijd heeft bepaald met zijn betere doelman. Onze tweede doelman die was verrast doordat hij in de wedstrijd moest gaan staan. En in het begin had hij er ontzettend veel moeite mee. En dat heeft betekend dat we de hele wedstrijd achteraan moesten lopen.